In deze video zie je de unboxing van een zomerpakket. We hebben natuurlijk leuke standaardpakketten, maar dit pakket is persoonlijk samengesteld door een klant van Pure Labels. Extra leuk, want als werkgever ken jij je personeel natuurlijk veel beter en weet je precies waar je ze blij mee maakt. Ik ben Petra Eringa en ik heb altijd goede cadeauideeën. Volg me voor tips en inspiratie om jouw cadeaus net even beter te maken. De klant die dit zomerpakket samenstelde heeft een sportief team. Dat houdt van het buitenleven. Ze koos voor het populaire cupspel, een fijn buitenspel voor het hele gezin. Een zachte pleed voor op de bank en op het strand. Een puzzelboekje voor als het onverhoopt een keer regent. En tot slot een mooie picknickmand. Met een extra tasje voor je persoonlijke spulletjes. Wat zou jij kiezen voor jouw team? Waar maak je ze nou echt blij mee? Er is zoveel te kiezen en daarom helpen we onze klanten ook bij het samenstellen van een zomerpakket voor hun medewerkers. Want een met zorg gekozen cadeau voor je personeel maakt echt het verschil. Juist nu het behouden van goed personeel zo'n enorme uitdaging is. Wil je meer weten over onze zomerpakketten? Stuur dan een berichtje. En wil je weten wat de top 5 altijd goed populaire producten uit onze webshop zijn? Kijk dan nu naar deze video.